woon in Groot Venlo. Groot Venlo? Ja. Heb je ook nog een klein Venlo? Nee, maar Venlo, de gemeente, wordt steeds groter, hè? Dus wij hebben als klein dorpje hebben we Venlo er ook maar bij gekregen. Ja, je moet het ermee doen, hè? En waar komt u vandaan dan? Uit Noord-Limburg? Boksmeer. Klein Venlo. Bij Boksmeer. Nou, u zegt Noord-Limburg, maar Boksmeer, dat is toch echt Brabant, hè? Dat is Ja, maar ik heb het ook Brabant, niet over ja. Boksmeer. Ik zeg Klein Limburg, Klein Venlo. Klein Venlo. Ja, Klein Venlo. En hoe heet dat dan? Ja, Klein Venlo. Klein Venlo. Ja. Oh, u doet er... Ken je het niet? Nee, ken Ik ook niet, maar Vraag me af waar dit gesprek heen moet gaan. moet het ergens heen gaan, überhaupt? Nee hoor. Nee. Nee, maar u moet wel zorgen dat u op de juiste plek terechtkomt vandaag. Ja, maar we gaan die kant op. Ja, maar ik heb mijn man bij me, die weet de weg. Ik weet niks. Ja, maar die is afgeleid door de... Die was heel enthousiast over de Over die distel. Ja. distels. Ja, ja. Maar hij gaat nu zijn vragen beantwoorden van de GPS-tocht. U wordt helemaal gevolgd. Wat goed, wat interessant meneer. Wat kan ik aan u kwijt? Maar wat bent u hier eigenlijk aan het filmen? De mooie Nou, omgeving? ik zal u zeggen, dit is vakantie wij maken een programma waarbij zijn we aardig, kriskras door de flyers provincie hebben rijden. prima, koffie is En als we prima. ergens Het iets is zien waarvan we super denken hier. van daar moet een mooi verhaal Dagje aan vakantie. vastzitten, dan gaan we daarop af met draaiende camera. Want spontaniteit is de kracht van dit programma. En dat levert vaak hele leuke verhalen op. Dat doen we nu al ruim 7 jaar. En hier zijn we al 10 keer geweest, maar er is nooit iemand. Oh, woont er wel iemand? Nou ja, als je dit ziet, het ziet er bewoond uit. Ja, En wij vinden dit zelf een van de meest pittoresk gelegen ja dat huisjes zeiden wij ook al. van de Leuk hele huisje. provincie. Maar ja, dan we moet je- zeiden al, hier zouden we toch niet willen wonen. Zo erg afgelegen. Het is wel heel erg afgelegen. Nou, je hebt hier achter de heuvelrug heb je Zwijberg, het Ja, daar dorpje. kwamen we doorheen. Een stukje. En waar bent u gestart vanochtend? Bij Mechelen in de buurt. Ik weet het niet, ik volg ze maar. We zijn gestart in Mechelen met de Fly. Nou, daar hebben wij net koffie gedronken in Mechelen. Bij de Laten we een geen brouwerij, namen de oude brouwerij. Oh, ja, zoiets. Nee, maar wel daar vlakbij. Zo groot is Mechelen niet. Henk, maar- waar zijn we gestart met de wandeling? Was dat Hier Mechelen? verderop, hier beneden. Ja, en hoe heette dat dan? Oh, Mechelen, ja. Dat was ook Mechelen. Mechelen. Ja, gewoon, nee, daar zijn we met de koffie gestart. Ja, dat zei ik al. Oké. Ja. Ja, het is hier En toen hier dan schitterend. iets verderop aan de weg. We Hier lopen zijn we nu, gestart. nou, nu is het toevallig dinsdag, maar we lopen normaal elke maandag nu al wekenlang hier door Limburg. Prachtig, prachtig. Schitterend. Bent u hier op vakantie of gaat u Nee, om de wij gaan zoveel- één dagje gaan we geocachen. Oh, daarom heeft hij ook die GPS zo Ja, prominent. ze zijn vragen aan het beantwoorden. Dus af en toe moet je weer wat zoeken. Van een nummertje ergens Ja, of ja, een ja, ja, ja. paaltje. Of een kruis. En dat is niet te vinden, een kruisbeeld, want het is overwoekerd door de struiken. En waar nu kennelijk een Nou, ze zoeken geocache hier ligt, iets. Ik weet niet daar wat hebben ze wij zoeken. onze autopontificaal voor Ja, voor misschien gepakt. zit het wel in de Aan de auto. achterkant denk ik. Jongens, weten wij of er een geocache in onze auto verstopt zit? Ja. En die auto staat er net voor. Ja. Super wat jullie hebben gedaan. Hartstikke mooi. Ja. Het moet ook niet te makkelijk zijn, hè, dat En jullie zijn geocache. van de Limburg omroep? Ja, Ja, hè? zeker. Dat kunnen wij niet vangen, Limburg. Dat is heel vervelend. Nou, dat We ligt- krijgen alles. Maar we hebben kanaal digitaal. En er zit Brabant Oh ja. op en Ja. Gelderland Ja. en Drenthe en Friesland. Ja. Ja. Zelfs Rotterdam. Maar Ja. Limburg zit er niet op. Maar die lange meneer Henk, Ja. die deed daar zo geheimzinnig over. Maar waar hangt uw schoteltje dan? In welk dorp? Of, Beugen. Ah, Beugen. maar Beugen ken ik wel. Kent u Beugen? Ja, als je Gent op de brug overgaat, Ja, dan is het ja. meteen links Oefeld, Beugen tegen Beugen. Oefeld. Ja. Ik had nog nooit vroeger van Beugen gehoord. Maar ja, we En nou wonen woont er u er nu. zelf. Waar woonde u eerst dan? Nou, dat hoort u toch wel? 81 proberen, want Ben je richting Rotterdam? Ja, het centrum Rotterdam. Ja toch? Dat echt wel. Echt wel. Dat raak ik nooit meer kwijt. Maar hoe kom je van Rotjeknor in Beugen terecht dan? Omdat mijn man in Nijmegen werkte. En eerst zaten we ten noorden van de brug in Nijmegen. Maar dat was altijd heel erg druk. Dus toen hebben we een huis ten zuiden van Nijmegen gevonden. Want hij snorde van Nijmegen naar Eindhoven heen en weer. Dus we zaten er tussenin.
En toen kwamen we via kennissen En in die hoort bij u, Beugel hè? Ja, die hoort bij Die mij hoort bij- en ik ja. hoor bij hem. Ja, Ja. ja. Hoe lang al? Hoe lang al? 41 jaar. 41 jaar. Ja. En hoe bevalt Beugen? Ja, leuk, gezellig Even dorp. afgezien Oh, van ik het zou feit nooit dat het meer geen naar Limburg Rotterdam is. terecht. U zou niet meer terug willen. Voor geen goud. Nee, het is toch veel mooier. Mensen zijn veel aardiger, veel vriendelijker. Ga door, ga door. en Wat krijg ik hiervoor? dan, nou ja, en dan woont u nog niet eens in Limburg. Nee, ik zei al tegen mijn man, we moeten in Limburg wonen, dat is nog mooier hier. Prachtig. Ja, echt waar. En u maakt dan van die dagtripjes. Ja, Dus bent u vanochtend vertrokken ja, vanuit Beugen? ja, om 10:15 op de koffie met Fly in Limburg. Want die vlaaien zijn hier zo lekker, dus we hebben tegenwoordig gezegd, we gaan eerst maar even Fly eten. Ja. Ja, zouden ze in Beugen ook dolgraag kunnen, zo lekkere vlaaien maken als wij dat doen. Nee, die hebben ze niet. En maar dit doet u nu al weken, zegt u. Een aantal weken, ja. Want het is elke keer mooi weer. En we zeggen, nou, mijn man die loopt al jaren met Henk samen Geocaches. geocachen. En dan af en toe, dan gaan de vrouwen mee. Maar we vinden het nu al wekenlang zo mooi dat we elke keer zeggen, we gaan ook maar weer mee. Maar dat vat ik dan maar op als een groot compliment. Ja, het is Een goede dag prachtig verder. hier. We genieten hier met volle teugen. Hè Liesbeth? Dat het hier zo mooi is. Ja, fantastisch. En elke keer weer, hè? En woont u ook in Beugen? Nee, Boksmeer. nee. Klein Tegenover Venlo. Klein Venlo. Of schuin tegenover Venlo. Schuin tegenover Schuin, Venlo. ja, een beetje heel erg schuin. Grubbevorst. Ja. Plaggenhouwers. Ja, plakken. Hallo. Plaggenhouders. Plaggenhouwers. Plaggenhouden. Ja. Aha. Nou, de import hoor. Maar dat had je wel gehoord natuurlijk. Nou ja, ik moest er mijn best voor doen om het een beetje te ontcijferen. Maar Oh, zo, ja. nou ja, ik heb net gehoord van deze mevrouw Ja, hoe zij vanuit Rotterdam in Beugen is terechtgekomen. ja. Hoe bent u dan in Grubbevorst terecht? Met de auto. Kijk, en daar was u bij. Ja. Ja, zo gaat dat soms. Hij is wel van de, hoe moet ik dat zeggen? Hij Van is de, wakker. Hij is cryptisch, hè? Ja, cryptisch. Schijnbewegingen. Vindt hij leuk, hè? Kijk maar. Nou, dat vindt hij leuk. Om ons op een dwaalspoor te zetten. Nee, het is gewoon de waarde. Het is duidelijk toch? Ja, met de auto. Ja. Ja. En- Je kunt ook met de trein komen, maar dat hebben we niet gedaan. Oké, dus Jullie hebben geen station. in uw vorige... Nou, er zijn plannen geweest, tot voor kort. Ja. En toen zijn ze Nou, een afgeschoten station, om in Grubbevorst weer een station te maken. Maar u kende elkaar al Ja. daarvoor Wij, nee. niet. Dus voor u met de auto naar Grubbevorst ging, Kenden we elkaar niet? oké. Ja, wij niet, maar jullie kennen. Nee, Ja, nee, ja. maar het ging even over Je jullie. moet het niet te moeilijk maken. Ik denk dat die twee dat collega's zijn. Dat denk ik ook. Ja, kijk. Maar u kwam voor dit huis. En wat heeft u nou ontdekt aan dat huis? Nog niks? Nou, het grappige is bij dit programma, wat we nu al ruim 7 jaar maken, en volgens mij heeft u het wel eens gezien. Ja, wij hebben het vaker Oh. gezien. Ja. En daar is altijd, wat ik zei, hè, er is altijd een trigger. Ja. En op een gegeven moment hebben wij, zeggen we ook wel eens voor de gein, hebben we zo'n lijstje, onze bucketlist. Ja. En soms strepen we weer iets weg, want dan zijn we daar 5 keer geweest en dan lukt het de 6e keer. Soms komen we ergens voor de 8e keer en worden we weggestuurd. Kan hè, omdat Ja. mensen daar gewoon geen behoefte aan hebben. Nou prima. En dit is een beetje de nummer 1 op dit moment op onze bucketlist. En het kan ook zomaar zijn dat er nu dadelijk mailtjes komen zo van ja, maar dat is woont die en bla bla bla. Maar er is ja, nooit iemand thuis. Nee. Hè? Dus, maar dat mysterie is ook wel leuk hè. Ja. En dan gebeurt het ook heel vaak dat er mountainbikers door het beeld fietsen, zoals nu. Ja. Kom maar hoor. Het is aan het einde links. Ja? Althans, alle mountainbikers gaan hier altijd links. Dus, Of stuurde ons expres verkeerd? Links en nu naar rechts. zo zijn wij niet hè. Goeie reis. Ah, ze hebben de cash gevonden. We gaan Ze hebben weer de cash verder. gevonden? We moeten gaan zoeken. Ja, succes met het Maar huis. gaat u, ja. Oh, dan gaat u er tussenuit. Ja, we smeren hem. Hey, nou, tot slot dan. Ik loop dan even mee. Moet ik jullie nog een seintje geven?
als jullie op tv komen? Oh, wat mag je doen? Nou, Ja, maar nee, we kunnen joh. het toch niet vangen. We hebben geen Limburg. Ja, maar dan moet u bij Liesbeth gaan kijken. Oh ja. Maar wij mogen de kerst niet prijsgeven, hè? Want dan is het... Oh, nee. Nee, dat klopt. Dat klopt. Ja, zullen we het maar gewoon uitzenden dan? Ja, we zien het wel. Ja, Oké. succes er verder mee. Ik denk een week of 3. Oké, Ja? goed. Succes verder Ja, met het geniet, hè? programma. Geniet. Ja, prachtig hier. Dag. Tot ziens. Hoi hoi. Hoi.